Welkom terug op dit congres rond toegankelijkheid en erfgoed en inclusie. En onze volgende gast zal het hebben over cultureel toegankelijk erfgoed in Vlaanderen. Hij is regeringscommissaris voor Inter, directeur ook van Herita VZW, die cultureel erfgoed wil toegankelijk maken voor een heel breed publiek. En toegankelijk mag ook heel breed gezien worden, niet alleen fysiek toegankelijk, maar iedereen met alle mogelijke achtergronden zou moeten kunnen participeren, sociaal of wat dan ook, leeftijden. Iedereen zou moeten kunnen participeren aan cultuur in Vlaanderen. Toegankelijkheid is een prioriteit, maar het is niet altijd zo evident. We hebben dat daarnet ook al gezien. En ook in Vlaanderen is dat een uitdaging. Meneer Franken, Matthias Franken, mag ik u vragen om het woord te nemen? Dank je wel. Eerst en vooral dank je wel voor de organisatie van het evenement vandaag. Ik denk vanuit erfgoedsector komende altijd heel fijn om te zien dat die twee werelden een stukje samenkomen. Ik heb gezien op zich de lichten hierachter zijn in het paars. De kleur van het agentschap onroerend erfgoed is ook paars als referentiekleur. Dus er is al direct gezocht naar een mooie symmetrie tussen de twee. Altijd fijn om te zien. Ik ga vandaag iets vertellen vanuit mijn pitchen als directeur van Herita. Even kijken dat ik dit hier... Of het lukt. Voilà, yes. Vier dingetjes om even door te lopen. Ik ga even starten om te zeggen, ja, wat is Herita voor organisatie? Ik hoop de mensen die vanuit erfgoed komen dat het niet helemaal een vreemde organisatie is. Wie iets meer vanuit toegankelijkheid komt, is het misschien wel een nieuwe naam. Dus heel graag om daar even iets van te zeggen. De uitdaging in erfgoed vervolgens. De kansen die dat geeft voor inclusie. En dan heel graag ook even afronden met een aantal voorbeelden van hoe we dat als Herita concreet vormgeven. Wie is Herita? Herita is een VZW. We zijn met een stuk of 40 betaalde medewerkers, professionele medewerkers. En iets meer dan 400 actieve vrijwilligers in heel Vlaanderen. Dus hier op de slide op zich is een kaart van Vlaanderen met daarop aangegeven de 14, 15 locaties waarop wij momenteel actief zijn, die we momenteel effectief in beheer hebben. We laten ons daarbij een beetje inspireren op het buitenland, op Engeland, de National Trust, die daar enkele honderden erfgoedlocaties in patrimonium hebben. Daar zijn we nog niet, maar we zijn best ambitieus om daar naartoe te groeien. En we zien hier op zich, we zitten aan de kust in Oostende met Fort Napoleon, militair erfgoed. We hebben een hele reeks kastelen, iconische kastelen die we in beheer hebben. Een aantal abdijen. Dus we proberen eigenlijk een heel diverse typologie van erfgoed te beheren. Elke keer vanuit iconische erfgoedlocaties, iconische erfgoedcites. En waarom doen we dat? Omdat we die locaties op de best mogelijke manier willen restaureren en willen gaan onderhouden. Maar ook omdat we die locaties willen delen met het publiek. We willen dat verhaal van dat erfgoed met zoveel mogelijk mensen kunnen delen. De Britse National Trust heeft niet voor niks als baseline for everyone forever. Dat is een beetje wat we in Vlaanderen ook wel graag willen proberen realiseren. En dan komen we natuurlijk al heel snel op het punt van toegankelijkheid. We beheren een aantal iconische plekken. Dus vinden we het ook wel onze verantwoordelijkheid van dat zo goed mogelijk te doen en aan een zo breed mogelijk publiek effectief dat verhaal te kunnen vertellen. Voilà, hier kan ik denk ik even redelijk snel voorbij gaan. Hè. Zoals alle organisaties onze grotere doelstellingen. Het is het stukje rond het beheren, het exploiteren en het openstellen dat ik vandaag graag iets dieper op inga en een aantal voorbeelden ook toon en een stukje onze werking probeer te zetten. In het voorbereiden daarvan leek het me wel nodig om even uit te zoomen en even iets meer theorie te brengen. Niet te academisch, geen zorgen maken. Ik zou trouwens ook redelijk snel door de mand vallen, moest ik het te academisch benaderen. Maar toch wel enkele dingen om mee te geven. De uitdagingen in erfgoed. Het zal velen van jullie niet vreemd zijn. Het zijn geen letterlijke citaten, maar het zijn wel dingen die we heel vaak tegenkomen of terugkrijgen. De laatste jaren is er meer draagvlak voor erfgoed en lijkt dat in een goede richting te gaan. Maar zeker historisch gezien, erfgoedbeheer toch wel eerder iets gezien als een niche, zeg maar. Het kost enorm veel om voor al dat erfgoed te zorgen. Erfgoedprofessionals zitten moeilijk te doen over kleine details aan schrijnwerk en maken het daardoor iedereen eigenlijk gewoon moeilijk die iets wilt verbouwen.
En erfgoed is maar voor een beperkt deel echt belangrijk. Dat is jammer genoeg, denk ik, af en toe nog reacties die we krijgen. In hoofdzak is dat in goede richting aan het gaan en zijn deze reacties steeds zeldzamer aan het worden. Ik zou durven beweren, en ik hoop alleszins van harte, dat voor hetzelfde geld vanuit de toegankelijkheid, waar ik ook jammer genoeg nog altijd soms dit soort van reacties wel eens durft horen als het gaat over ingrepen die noodzakelijk zijn voor toegankelijkheid, maar dan ook elke keer op die problemen botsen. Klein stukje theorie, sorry daarvoor. Maar als we even uitzoomen naar erfgoed de laatste 50 jaar, en dan probeer ik altijd dit kader te hanteren. Het vat niet alles van erfgoed, en zeker de erfgoedprofessionals in de zaal. Bij voorbaat excuses als ik het allemaal te simplistisch voorstel. Maar eigenlijk zien we erfgoed op twee assen. En de horizontale as hier op de grafiek is erfgoed als puur wetenschappelijk. Evolueren naar erfgoed als echt een maatschappelijk stukje discussie. De verticale as zien we erfgoed initieel als erfgoedlocaties redden van ruimtelijke ontwikkeling. Erfgoedlocaties eigenlijk heel defensief gaan benaderen naar erfgoedlocaties gebruiken om een stukje samenleving, om buurten, om omgeving meer vorm te geven. Initieel, laten we zeggen jaren 60, 70, start dan erfgoed als echt een sectorbenadering, echt een wetenschappelijke benadering. Dat evolueert dan naar steeds meer maatschappelijke impact, laten we zeggen jaren 90, begin jaren 2000. En veel recenter zien we dan erfgoed, wat we dan omschrijven, erfgoed als vector. Dus niet ons kader, dat komt voornamelijk vanuit Nederlands onderzoek. Waarbij eigenlijk erfgoed vooral een drager is van maatschappelijke ontwikkeling. Klinkt redelijk abstract, maar ik heb geprobeerd het even heel kort in een aantal dingen samen te brengen. Die sectorbenadering, van waar komt het oorspronkelijk? Wel, die focus op het monument zelf. De intrinsieke waarden, erfgoed, dat zijn heel unieke gebouwen, dat is een heel bepaald type metselwerk, dat is een heel bepaald type schrijnwerk, molures en zo verder enzovoort. En die daarom wegens hun zeldzaamheid moeten beschermd worden. Maar gaf ook wel een dynamiek waarbij je erfgoed al heel snel onder een stolp gaat zetten. We gaan dat wetenschappelijk benaderen, maar we gaan daar vervolgens ook niet te veel mee doen, want dan beschadigen we het opnieuw. Dat is dan geëvolueerd richting meer een factorbenadering. Waarbij we eigenlijk gaan zeggen, kijk, je moet die monumenten ook een functie geven. Je moet die herbestemmen. Je moet daar nieuwe functies in zetten. En dan krijgen we een evolutie waarbij horecazaken, congreslocaties, logies en dergelijke geïntegreerd worden in erfgoed. En men gaat zoeken naar herbestemmingen van erfgoed. Om er toch een toekomst aan te kunnen geven en iets van, laten we zeggen, inkomsten uit te kunnen genereren. En dat economisch te gaan kijken. En dan meer recenter, en dat is iets van de afgelopen 5 à 10 jaar, komt daar eigenlijk nog een extra verhaallijn bij. Van erfgoed, wat we dan omschrijven als vector. We gaan meer naar de verhalen en de betekenissen van dat erfgoed gaan evolueren. Het gaat niet louter over de bakstenen. Het gaat ook over de verhalen die je vertelt met die plek en op welke manier dat voor elk van ons een bepaalde betekenis heeft. Dus dat monument is ingebed in zijn omgeving en daar proberen we een nieuwe dynamiek rond te genereren. Nu, lange inleiding vooral om een stukje de evolutie te maken en om een stukje duidelijk te maken wat dat geeft. Dus onder andere ook in de FARO-conventie, daar ga ik even voorbij gaan, vervat. Ik heb er 2 voorbeeldjes in gestoken. Dit is een foto van het kasteel van Poeken in Aalter. Kasteel dat teruggaat tot de 12e eeuw. En eigenlijk op zich zien we van de 12e eeuw, over een periode van honderden jaren, is zo'n locatie een louter privélocatie. Dat is op zich een aantal adellijke families, gaat over van generatie op generatie, wisselt dan een keer van familie. Maar op zich is dat een locatie die heel weinig toegankelijk is. Eind jaren 70, heeft Aalter de locatie verworven en heeft het gaan herbestemmen, die tweede laag van functie. Op zich, het was aan het vervallen, men heeft daar een stukje lokale dienstverlening in gestoken, kleinere recepties konden daarin doorgaan. En nog recenter, 1 of 2 geleden, heeft Toerisme Vlaanderen de locatie verworven. En hebben zij echt gezegd van nee, we gaan er een verhaal van maken van hoe zo'n landgoed lokaal opnieuw zorgt voor veerkrachtige dorpen. Hoe zo'n landgoed op zich ook een betekenis kan hebben voor de buurt. Wat de betekenis van landgoederen in Vlaanderen. En het verhaal te vertellen van upstairs, downstairs, Downton Abbey in Vlaanderen. En daar een stukje narratief van te gaan maken. Tweede voorbeeldje om kort even aan te halen. Abdij van Herkerode hier op de foto, luchtfoto van Abdij van Herkerode, in de rand van Hasselt. Is een locatie die even goed teruggaat tot de 12e eeuw. Abdijlocatie, dus dezelfde dynamiek. Eigenlijk is dat een gesloten locatie geweest voor eeuwen. En voor de bewoners van de abdij, maar voor de rest was er niet ongelooflijk veel mensen die dat erfgoed van binnenuit konden ervaren.
Sinds de jaren 90 is ook dit beginnen herbestemmen. Economische functies, er zit daar een feestzaal in, er zit een horeca in, er zit een bezoekerscentrum in en zo verder. En hebben we vastgesteld, het is een locatie die we ook zelf beheren, dat dat eigenlijk nog niks zegt over de ziel van de plek. Je geeft wel functies aan die locatie, je geeft wel een zekere economisch rendement, maar eigenlijk ervaren de mensen niet per se waarom is die plek nu relevant, wat betekent die plek in onze geschiedenis, op welke manier kunnen we daar nu mee omgaan. En dat is iets wat we nu de komende jaren wel heel hard proberen te doen. En eerder naar het verhaal gaan van sterke vrouwen, vrouwelijk ondernemerschap. Het is altijd een vrouwenabdij geweest tot de Franse Revolutie. En van daaruit op zich dat verhaal te gaan vertellen en van daaruit opnieuw te gaan inspireren. En die heb ik nog eens geprobeerd zo eenvoudig mogelijk te brengen. De sector, oorspronkelijke wetenschappelijke benadering, focust op die wetenschappelijke details. Bijvoorbeeld het schrijnwerk. Vervolgens gaan we naar een evolutie, jaren 90, begin jaren 2000, van we gaan dat herbestemmen. En nog recenter gaan we dan naar een evolutie van wat is de betekenis. Tegenwoordig op zich omschrijven we dat dan bijvoorbeeld ook als het begeesterende van erfgoed. Er zijn verschillende terminologieën voor. Komt elke keer op hetzelfde neer. Dat we proberen voorbij die bakstenen te gaan kijken en proberen dat verhaal leidend te maken. Daar kom ik zometeen nog op terug en op zich is dat wel een hele belangrijke. Het lijkt op zich een lange inleiding met heel veel theorie. Maar daarin zitten, in mijn gedacht, in het idee van Herita, wel heel veel mogelijkheden om daar met inclusie en in die voorbeelden mee aan de slag te gaan rond toegankelijkheid. Deze om er eventjes tussen te halen. Ik denk, als we willen gaan naar toegankelijkheid van erfgoed, vraagt dat een beetje van de twee kanten ernaar kijken en vraagt dat een stukje wederzijds begrip. Dus ik kon het toch niet laten van deze er heel expliciet eventjes mee tussen te zetten. Onderschat niet, en dat is in belangrijke mate hun kracht en hun sterkte, maar erfgoedzorgers in eerste instantie worden voornamelijk gedreven door behoud. Erfgoedzorgers op zich zijn soms gedreven door alle soorten erfgoed. Veel vaker hebben ze een passie voor één monument, een lokale kapel in hun buurt, een lokaal kasteel, windmolen en zo verder. En worden eigenlijk gedreven door een emotie en een goesting om dat erfgoed op een best mogelijke manier te bewaren. En aanpassingen aan dat erfgoed worden dan al eens gemakkelijk heel eenvoudig voorgesteld als een verlies of worden ervaren als een verlies voor iemand die erfgoedzorger is. Omdat die eigenlijk, ik maak het eventjes iets te kort door de bocht, maar vooral dat erfgoed op de best mogelijke manier wilt gaan behouden en wilt gaan bewaren. Uiteindelijk, het zit al in de term erfgoed zelf, die erfenis van de gebouwen, de landschappen die dat er zijn. Wat we met Herita proberen te doen, is voorbij dat gevoel van verlies gaan als er aanpassingen moeten gebeuren aan dat erfgoed. We kunnen dat niet zomaar negeren, we moeten er op zich mee aan de slag gaan en we moeten dat denk ik ook een stukje appreciëren van oké, maar daar zijn een aantal beperkingen die je met erfgoed niet kunt doen of die minder wenselijk zijn of minder ideaal zijn. Maar hoe kunnen we toch een verhaal brengen van toegankelijkheid en inclusie naar zoveel mogelijk doelgroepen? En dan komen eigenlijk die verschillende verhaallijnen een stukje samen. Erfgoed, zowel die sector als die factorbenadering, daar is het onderwerp eigenlijk het gebouw. Dat zijn eigenlijk de bakstenen. Dat gaat over bewaren wat origineel is en een aantal aanpassingen doen om toch tot een goede invulling te komen van de plek. We hebben het daar straks ook de voorbeelden bijvoorbeeld uit Ierland gehoord, de ICOMOS-criteria en zo verder, die gaan over hoe doet je zo weinig mogelijk aanpassingen aan een locatie om toch je doelstellingen van toegankelijkheid te realiseren. Het moet reversibel zijn, het mag geen te grote ingrepen hebben, het moet heel nauwkeurig afgewegen zijn en zo verder. Dat zit hem eigenlijk, heel die discussie zit hem op die eerste twee lijnen, die sector en die factor. Dat gaat nog altijd over de bakstenen van het gebouw. Maar we zien de laatste jaren in de erfgoedsector dat de evolutie wel gaat naar die factorbenadering, en dat het wel meer gaat over de betekenis van het erfgoed en de verhalen die het erfgoed kunnen vertellen aan elke mogelijke bezoeker. En dan eventjes wat dat dan concreet betekent. Het klinkt altijd misschien redelijk abstract. Betekent dat we op twee sporen tegelijkertijd gaan beginnen wandelen. Enerzijds, die eerste benadering van herbestemming willen we wel effectief, en dan begin ik even met wat er onderaan staat hier op de slide, willen we wel effectief aanpassingen doen aan het gebouw.
We willen een aantal ingrepen doen. We willen ervoor zorgen dat die toegankelijkheid verbetert. En we doen dat heel concreet door elke keer als we restaureren of als we een ingreep doen, te zorgen dat er stappen vooruit worden gezet. Momenteel zijn we op onze 15 locaties zijn we op bijna 10 daarvan aan het restaureren. Dus we hebben niet heel veel locaties die momenteel echt al opengesteld zijn. In overleg met de Vlaamse overheid hebben we een heel groot investeringsprogramma lopende voor dat iconisch erfgoed. We proberen wel op alle restauraties dat we aan het doen zijn, stappen vooruit te zetten op vlak van toegankelijkheid. Maar dan zitten we heel hard in die dynamiek van de ICOMOS-criteria, van reversibel zijn van ingrepen die gebeuren. Een aantal voorbeelden die daar straks ook getoond zijn. Die discussie gaat verder, maar we zijn wel heel hard overtuigd dat we daar de tweede discussie bovenop moeten leggen. Dat is wat er hier bovenaan staat. Het vertellen van die verhalen, dat immateriële, dat kan meer leidinggevend worden. Dus we zoeken naar aanpassingen voor de toegankelijkheid van ons gebouw, wetende dat we dan nooit 100%, in veel gevallen nooit 100% toegankelijk gaan krijgen, onze erfgoedlocaties. We beheren het heel iconische plekken. Dat heeft een tweesnijdend zwaard. Dat betekent enerzijds dat we met die plekken heel veel verhalen willen vertellen en dat we heel veel verschillende bezoekers willen ontvangen. Dus eigenlijk genoodzaakt zijn van de plek zo inclusief mogelijk te beheren. Dat is ook wel waar ons hart ligt om dat op die manier te doen. Tegelijkertijd, omdat het iconische plekken zijn, zijn er niet altijd heel veel aanpassingen nodig en zitten we regelmatig in dermate unieke stukken erfgoed dat het moeilijk is van veel echt grotere fysieke ingrepen te doen. Dus we zitten daartussen te balanceren en te schipperen, maar we zien nu al, ja, op veel van onze locaties gaan we 100% toegankelijkheid niet realiseren in de huidige omstandigheden. Misschien over 40 jaar, misschien over 50 jaar. We zien wel hoe dat narratief en die discussie verder loopt. Maar momenteel, alleszins, is dat niet wat realistisch is en wat geloofwaardig is om te doen. Dus leggen we daar die tweede laag naast, van dat immateriële. Het is niet... Ik had het anders zeggen. We zien op veel plaatsen nog dat er ingrepen gebeuren aan een erfgoedlocatie, die dan bijvoorbeeld voor 70% toegankelijk kan worden gemaakt. Maar dat men ook het verhaal dat men wilt vertellen maar 70% toegankelijk maakt. Omdat de audiogids toevallig doorloopt, omdat de videogids doorloopt, omdat de gidsen op zich niet goed weten hoe ze op 70% van het gebouw 100% van het verhaal moeten vertellen. Dus we denken op zich dat we daar als erfgoedsector een voortrekkersrol moeten spelen. Want zeg, kijk, ook als u fysiek, uw bakstenen, uw gebouw niet aan 100% geraakt, zijn er eigenlijk geen goede excuses om ervoor te zorgen dat uw verhaal dat je wilt vertellen, en waar net heel die erfgoedsector heel hard naartoe aan het evolueren is, het belang van dat verhaal van de plek, om dat niet voor 100% te ontsluiten op de best mogelijke manier. En dan kun je nog kijken hoe ver je toegankelijkheid kunt krijgen, maar dan kun je tenminste een aanbod doen aan iedereen dat wel 100% van het verhaal vertelt en tenminste meegeeft wat je eigenlijk wilt een stukje gaan brengen. We hebben dat vertaald zelf in een belofte aan de bezoeker, die we geformuleerd hebben, met een aantal kernprincipes van dingen die we willen realiseren. Ik zou alleen al hierover lang kunnen vertellen, maar het komt erop neer dat we onszelf wel op die lijn gezet hebben van die benadering van erfgoed gaat over verhalen vertellen. En eigenlijk willen we op al onze locaties deze belofte kunnen hardmaken. Ik ga er ineens aan toevoegen, we zijn daar nog niet. En ik ben hier zelf trouwens ook vandaag om heel veel te leren en mee geïnspireerd te geraken over andere goede voorbeelden, want we hebben daar wel nog een weg af te leggen. Maar hier zie je bijvoorbeeld ook wel heel duidelijk een warm welkom voor alle bezoekers. We zetten in op beleving van het verhaal. En eigenlijk in onze belofte aan de bezoeker maken we geen onderscheid tussen de verschillende doelgroepen. We willen die belofte kunnen realiseren aan iedereen die de locaties van Herita bezoekt. Weliswaar, ik zeg het, daar zal nog een tijd over gaan voordat we daar zijn. Maar dat is wel waar we intern de doelstelling gezet hebben en waar we stapje per stapje naartoe aan het evolueren zijn. Voilà, hoe dat dan een verhaal van de plek elke keer vorm krijgt. Ik wou hier misschien nog een klein voorbeeldje aanhalen. Bijvoorbeeld Kasteel van Laarne, heel belangrijke, waardevolle plek. Daar vertellen we dan het verhaal van de heksenvervolging. Een redelijk zwarte bladzijde uit de geschiedenis. We koppelen daar een heel mooi verhaal aan dat op een heel goede manier gebracht is. Maar we koppelen daar ook een universeel thema aan, namelijk een verhaal van uitsluiting, een verhaal van discriminatie, die eigenlijk onderliggend wel in dat verhaal van de heksenvervolging zit. En dat verhaal proberen we vooral via de locatie te vertellen. En uiteraard heeft het Kasteel van Laarne heel mooi schrijnwerk en uiteraard is het Kasteel van Laarne historisch uitzonderlijk waardevol.
Maar wat wij het belangrijkste vinden aan dat kasteel van Laren is welke plek dat in de geschiedenis gespeeld heeft en welke lessen dat we daar ook naar de toekomst toe uit kunnen leren. En dat we daar als, zowel als bezoeker als als samenleving een stukje sterker kunnen uitkomen. Ik heb er enkele korte voorbeelden mee tussengezet. Het kasteel van Laren is wel zo'n voorbeeld. Ik zei het juist, de heksenvervolging. Wel, het kasteel van Laren is zodanig opgebouwd dat er eigenlijk bijna geen circulatie mogelijk is. Alleen de gelijkvloers kunnen wij op een goede manier echt toegankelijk maken. Daar hebben we dan ook wel op geïnvesteerd en op ingezet om dat op de best mogelijke manier te doen. We hebben een volledige voelmaquette laten maken van het volledige kasteel. We hebben onze gidsen in samenwerking met Inter trouwens opleiding inclusief gidsen gegeven, zodanig dat bezoekers die komen, waarvoor toegankelijkheid een problematiek is, dat we die op de gelijkvloers wel 100% van dat verhaal kunnen vertellen en kunnen zorgen dat ze de essentie en de ziel van de plek wel kunnen ervaren, dat we daar absoluut niet op gaan inboeten. Hetzelfde hebben we een stukje gedaan in de Hofkamer, dat is echt de locatie vlakbij de Grote Marktcentrum Antwerpen. Daar hebben we wel heraanleg gedaan van de tuin, hebben gezorgd dat dat een veel zachter hellend vlak is, hebben we eigenlijk drempeloos gemaakt. Hebben we een heel prachtige plafondschildering op de gelijkvloers in de Hofkamer. En daar hebben we gezorgd dat die op zoveel mogelijk manieren toegankelijk is. We hebben een aantal spiegels voorzien voor wie het moeilijker is van rechtstreeks naar het plafond te kijken. We hebben vorig jaar geëxperimenteerd met audio om het wat er te zien is op het schilderij op die manier via zintuigen mee te geven. En we hebben geïnvesteerd in een aantal voelplaten op zich die evengoed een afdruk zijn van het schilderij met de nodige duiding op. Tegelijk, ook daar, ook op de eerste verdieping, is de Hofkamer een heel mooie plek met een aantal historische stukken. Maar gezien de circulatie van het gebouw en de kleine wenteltrap dat er is, krijgen we die eigenlijk, minstens momenteel, niet ontsloten op de eerste verdieping op een integrale manier. Maar zorgen we er wel voor dat op de gelijkvloers het volledige verhaal kan beleefd worden en de essentie kan gevat worden. En zijn we ook samen met Toerisme Vlaanderen aan het investeren om een aantal laatste aanpassingen te doen aan sanitair, zodat ook dat 100% in orde is. Kasteel van Horst heb ik er ook bij gezet. Daar straks is het voorbeeld van het Gravensteen al heel eventjes aangehaald. Kasteel van Horst is een van de meest iconische waterbruggen in Vlaanderen, het kasteel van de Rode Ridder. Zijn we volop aan het restaureren. Daarin wordt ook een lift geïntegreerd in het kasteel, in een van de torens. En zullen we ervoor zorgen dat na de heropening wel zo maximaal mogelijk toegankelijk is. Ook daar, het is een kwestie van evenwicht te maken, waar integreerde zo'n lift, op welke manier doe je dat wel of niet. Daar was het voor ons duidelijk dat het qua erfgoedwaarde kan van het te integreren en zullen we ervoor zorgen dat dat verhaal kan beleefd worden. En ze hebben ondertussen aan het investeren in toegankelijkheid van de parking tot effectief die beleving in het kasteel. Heraanleg van de parking, heraanleg van een stukje dreef om dat allemaal mogelijk te maken. En dan een laatste dat ik er eventjes nog bij gezet heb. We zijn in Damme momenteel ook met een expo begonnen. Dat was een locatie die Stad Damme in beheer had. Zij hadden rond toegankelijkheid enkele ingrepen gedaan, maar niet overal. En een aantal extra ingrepen die we nu op de planning hebben staan, betekenen dat de gelijkvloers ook daar volledig toegankelijk kan worden. Het is niet heel veel extra oppervlakte die we op die manier integraal toegankelijk kunnen maken, maar het is wel een stukje oppervlakte waar we het verhaal sluitend kunnen maken en de rest van het narratief kunnen brengen naar alle bezoekers toe. Dus nog even heel kort, laatste slide. In heel die beweging in erfgoed zit er eigenlijk nog los van de thematiek toegankelijkheid een beweging waarbij het onderwerp niet langer het gebouw is, maar het verhaal wordt. En dat geeft in onze inschatting een aantal mogelijkheden om daar vanuit toegankelijkheid vroeg genoeg mee op die kaart te springen. We moeten blijven streven naar het verhogen van die fysieke toegankelijkheid, absoluut. Ik ga maar niet horen beweren dat het een of-of verhaal is. Ik denk dat die agenda absoluut verder moet gaan. Maar het feit dat het verhaal nu een stukje het onderwerp wordt, geeft denk ik wel de mogelijkheid om daar vroeg genoeg ook daar toegankelijkheid volledig te gaan integreren en daar een mooi verhaal van te maken. Dankjewel.